even de zaal in. Ik neem zelf ook een biertje. Misschien wel een bakootje. Misschien is er nog een bakootje te regelen hier. Ja, dat kunnen jullie regelen, hè? Een klein drankje, dat zingt wat makkelijker. Ik heb namelijk een kikker in mijn keel. Maar ik heb een hoop in mijn keel gehad, maar nooit geen kikker. Ik voel niet prettig, hoor. Nee, dat voelt niet prettig. Lieve mensen, ik had vanmiddag mijn collega René Vroger aan de telefoon. Ik zeg, joh, kom je nou even zingen? Heb je ook weer eindelijk in zijn volle zaal? Maar ik heb altijd zo'n oud toppers t-shirt aan met zo'n jasje. En dat past niet meer. Maar misschien heb je nog gezien op televisie. Wat is die dik geworden, die Vroger? Oh, ik zeg, maar het lijkt wel of je een dikbed opgevreten hebt. Maar uiteindelijk doe ik al zijn oude met zijn toppers medley. Zo, dan heb ik Gordon nog even gemeld. Ik hoorde vanmiddag op het nieuws. Die gaat weer beginnen met zingen, Gordon. Oh, ik denk, jongen, doet het Nederlandse volk het niet aan. Nou, die wilde wel komen. Maar hij zegt, Geer, ik heb last van mijn stem. Ik zeg, nou, wij hebben al jaren last van jouw stem. Dus uiteindelijk zing ik die medley in mijn eentje. Doei!